Op de Manditioen, Volendamtje in Cambuur. Het weer warm in het Volendamstadion. In de eerste 20 minuten weer typisch zo'n neer onder de hoorwedstrijd. Maar dan weer die Iepenbrussen. Hier gaat Hezen in de fout. Kan Hofstede profiteren. Hezen in de achtervolging. Sterkt de voet uit. En dat is duidelijk. Een penalty voor Volendam. En voor zelfs een rode kaart voor de centrale verdediger van Cambuur. Cambuur moet met Tjieman verder. En zal op een 1-0 te staan komen. Menzo baalt. Maar hij kan profiteren. Paul de Lange, oudspeler van Sportclub Heerenveen. Hij scoort de 1-0 voor Volendam uit de penalty. Ja, ik maak eigenlijk twee fouten op elkaar. Ik krijg een ingooi van Randy. Die onder me valt en die wil ik wegschieten. Schamp ik. Ik moet achter mijn man aan en moet hem laten lopen. En in een split second bedenk ik me en ik denk ik kan die bal hebben. Ja, niet dus. Rode kaart Pingel. Ja, met een zuur hoofd naar binnen. Toch kan Cambuur Mathieu nog wel wat kansen uitdwingen. Hier in de slotfase van de eerste helft. De inzet van Mark de Vries die het blok wordt. En ook Jeffrey de Visser kan hem net goed rijden. Maar doe wie al duidelijk dat Cambuur eigenlijk net kansloos weer. En toch komen de Ljouters op een 2-0 te staan. Dit is Meijnaert. Die gaat de combinatie om, krijgt de bal voorom. En wordt dan in de 16 meter onderuit helle terug Danny Guit. Ekken terug de penalty. Een gele kaart voor Guit. De protesten winnen van de Cambuurspelers, maar het is onterecht en dus gaat de bal op een nij op halve meter. En hier is duidelijk te zien dat Danny Guit Meijnaert van achteren pakt. En waar is het Paul de Lange? En hij profiteert. Prachtig naam die penalty. En dan is het 2-0. Maar Cambuur komt heel vlot met het antwoord. 2 minuten later is dit de paas van Turk op Maatsie en die helpt er niet een keer uit. En dan is het 2-1. En dan viel Cambuur dat het nog kan. En dat zie je het eigenlijk en ik wel hield hij het in de wedstrijd. Nog wel een mogelijkheid voor Volendam. Hier, Jacques Tuyp. Maar de redding van David Meul is prima. En dan komt het slotakkoord voor de Ljouters. Maar het paasje van de Visser. De keert van Diaz. Het oornemen van Ozan Turk. En een prachtig schot in de boppenhoeken. De keeper Theo Zwarthoed zit er nog wel even bij. Maar Ozan Turk bezwaart het Cambuur toch nog een punt. Ik had wel een goed gevoel. Vooral, we begonnen heel goed, vond ik zelf. Alleen het is jammer van die rode kaart. En dan komen we 1-0 achter, maar toch blijven voetballen. En dan kom je tweede helft op 2-0 en dan maak je al snel de 2-1. Dan hebben we altijd nog hoop op die 2-2. We hebben gewoon hard gewerkt en ja, uiteindelijk is het beloond.